Dan heb je mijn zinnenkastje en het is gewoon de aardigheid die er aan. Bijzondere hobby's. We binnen in Serhuzem en daar went de postzegelsamler Siep Volkerts. Hij zal heel wat jaren met deze hobby dwaande. Ik had heel vroeger in mijn jeugd hier en toen kreeg ik de brommerleeftijd. En dan bloedt er wat bij en hij hoorde interesses. En toen heb ik het in jongetje, ongeveer 83, 84 heb ik het weer oppikt. Toen ik wel correspondentie kreeg uit Zuid-Afrika en ik denk van dat zijn dan mooie zegels. Daar begin je wat meer in te verzien. Deze hobby had er net van vreemd, want er zijn meer familieleden die het dwaande wien met postzegelsammelingen. Als hij toen overleden is, toen had hij een hele verzameling. En die week en in de familie die verzamelde, dan heb ik dat kring. En toen ben ik al opgegaan. En dan juist over de hele wereld kwamen er mooie postzegels en dat breidt zich wat uit. Net ik had toen een protofoor zien, want dat weer het hier, want we waren volop aan het werk. Maar dat werd ik weer in een boekje of een plastic potje of weet ik voor al die schone wasken. Maar dan kwam je dat, ik zei letter wat meer tiert hebben, pak ik het weer op. Nou ja, ik kan al wat meer tiert. En ik ben er heel graag wat daarachter in mijn vertrek vertoeven. Dat Siep een soort postzegels had is wel duidelijk, maar weet hij zelf ook hoe vol het er nou eigenlijk had? Ik denk dat het 150 toeren doorrent. Maar dan geven van als het een bepaald land, ik zei pak alleen naar Nederland, maar als het pas fris is en gestempeld, dan zit het wel op. Het is net eigenlijk alles, hè, dat ik even van natuurlijk de prijs keert het schip, dat keert ik wel even, maar als het dan praat ik al als alleen van Nederland al een dikke 6 toeren postzegels heeft. Ik begin dan maar op te tellen. En als het van Duitsland heeft, of van heel Europa is dan eigenlijk wat erop. Dan begin maar op te tellen. Dan ben we dan die jaren een uitgave van 6 toeren postzegels dat nou daar. Ik wil net zeggen dat ik ze al hier heb, hè. Er zijn een soort mooie postzegels in de collectie, maar er zijn ook omstreden postzegels, bijgelijks uit de tijd van Hitler. Streden postzegels, daar zetten hele dikke bedragen op. Zo, dat weet op een gegeven moment de deflatie. Wat Hitler maak ik er dan staan, zo je hebt. Wat anders, ja. De hakenkruiden. Maar dat is net alleen maar Duitsland, dat is mijn heel grote land. In zijn grote collectie zijn er vanzelfs ook favoriete postzegels. Zuid-Afrika, onder andere met de wildfoto's, de Big Five en dat soort dingen. Dat is prachtig mooi. En dan geef ik van. En ik wil postzegels, ik met mijn kaarten. Je kent natuurlijk een heel grote. Hoe het items kan je, zo dan ben ik gewoon die spaar je alleen maar voels. En dan die spaar je alleen maar trein. En dan geef ik dat kan je daar sabreting in en geef gaan. Jonken het samelen zijn er ook postzegelclubs waar je met orensamelaars in contact komen. Siep is ook lid van zijn club. Ik ben lid van de postzegelclub Drachten. En dan komt het dus achter een gegeven van. Toen in de glorie van hun tijd winnen meer dan 400 leden in van Mine Philips. Maar we zitten nou zien 100 leden nog. Ik ben wel een vergrijzende club, laten we het zo zeggen. Ik ben oudst net, maar ik ben een jongste net. Ja, het wie in dit soort sammelingen een soort geldwurg, maar het Sint-Wurg is dat wel los. Misschien vaak van dat is de vroeger dingen dan procentwurg weer. En op een gegeven moment van, we spreken uit het hier West, ik noem maar een gegeven moment van als je in de 50 jaar die postzegels ziet, als die nou keek worden, dan moest als een catalogus was, dan moest 30 euro betalen, ik noem even iets. Moest toen even keepje was en toen was dat waar een hele euro voor, dan maar bleef werden. Dus en dan geven misschien nog soms nog wat minder. Dus dat is niet meer. Je mag het niet meer in de waarde zijn, je mag het gewoon zijn in het plezier. Maar er wordt op het moment behoorlijk worden gekeken, want ja, zoals ik al zei, we zijn een vergrijzend ras. Net zien steende dat het een vergriezend ros is, denkt Siep nog net onophouden. Ik net, zolang ik alles goed zien kan en ik heb er een aardigheid aan, dan hoop ik dit nog heel lang te doen.